Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Welkom terug bij Thuis in Limburg vanaf vakantiepark Hommelheide in Susteren. En het is tijd geworden voor een mooi gesprek met de artiest van vandaag, namelijk Patrick Bos. Oftewel de Venlose Frans Bauer. Patrick, leg uit, de Venlose Frans Bauer. Waar komt hij dan vandaan? Uit Venlo, hè? Uit Venlo, maar ja, Frans Bauer? Ja, het is eigenlijk heerlijk begonnen op het biljart van mijn ouders. En ja, toen ik eigenlijk in Venlo kwam, was het eigenlijk zeg maar... toen kreeg ik heel gauw de naam de Venlose Frans Bauer. Ja, want je zong oorspronkelijk vooral Frans Bauer nummers, toch? Ja. Ik ben entertainer van Frans Bauer geweest. Zeg maar eerst eigenlijk lookalike van Frans Bauer. En toen is in Venlo eigenlijk alles steeds sneller gegaan. Eigenlijk is het toen heel snel werd ik de Venlose Frans Bauer genoemd. Dus, ja. En waarom die liefde voor Frans Bauer? Nou, dat is muziek, hè. Je kunt mensen raken met zijn nummers. Ja? Vind ik wel, ja. Op welke manier breng jij dat over dan? Ik breng het eigenlijk over met alles, hè. Mijn ziel, mijn stem. En probeer iedereen te boeien met zijn nummers, zeg maar. Ja, en doe je dat alleen in Limburg of ga je ook buiten de provincie? Eerst heb ik dat sowieso in Venlo gedaan, in het café. En daarna ben ik ook verder overal gevraagd. Eerst heel veel op gewoon feestjes, zeg maar, van klanten van café. En heb je nou ook al met Frans Bauer zelf op het podium gestaan? Ja, dat klopt. Ja? Ja. Hoe is dat gekomen? Dat was heel toevallig eigenlijk. Ook weer van een klant. Die had mij gevraagd of ik op hun bruiloft wilde komen. Ja. En daar was Frans Bauer de gast. De gast, die was dan niet als artiest? Ja, die was artiest. Ja, zeker. Die was daar geboekt op dat feest. En dat was voor mij een hele verrassing, want dat wist ik helemaal niet. Dat was voor mij eigenlijk ook een verrassing. Ze hadden mij daar niks over verteld. Dus later zegt ze, Frans Bauer is daar aanwezig. En het zal leuk zijn als je samen met Frans Bauer een nummer zou doen. Heb je even voor mij. En dat heb je samen met hem gezongen? Heb ik samen met hem op het podium gezongen, ja. Hoe was dat? Ja, dat was hartstikke goed natuurlijk, hartstikke mooi. Ja, mooi iets om op terug te kijken natuurlijk. Ja, zeker. Maar je zingt nu tegenwoordig niet meer alleen maar Frans Bauers nummers, toch? Nee, nou doen we echt bijna alles. Dat is echt lekker van alles van Nederlands. En natuurlijk ook eigen nummers. Ja, eigen nummers. Je hebt de nieuwe single. Ja. En daar zit ook een heel mooi verhaal achter, hè? Want van Frans Bauers gaan we eigenlijk naar G. Reiners en naar Guus Meeuwis. Ja. Vertel eens, wat hebben die met de nieuwe single te maken? Nou, die hebben heel veel met de nieuwe single te maken. Het is eigenlijk zo, G. Reiners was mijn muziekleraar op school. En en toen was het echt heel mooi eigenlijk. En toen kwam G. Reiners eigenlijk ook wat ik net zei in het café, hè, van mijn ouders. Kwam hij in het café langs om gezellige koffie te drinken. Hij moest toevallig optreden in Maaspoort. En toen kwam hij daarna op het Nacht van het Limburgs Lied. Dat is in Venlo helemaal populair. Absoluut. Ja, dat weet je. En kwam hij een cd'tje brengen. En hij zei tegen mij van, daar moet je eens naar kijken. Dat is een mooi nummer van dat heb ik extra voor jou geschreven voor jouw café. Nou, dat vond ik hartstikke mooi. En ben ik ook in het café gaan zingen. En alle klanten vonden dat mooi, dus... Ja, dat is sowieso goed. Dat is helemaal geweldig, ja. Maar wat heeft Guus Meeuwis er dan mee te maken? Nou, dat is zo. Guus Meeuwis en G. Reiners, die hebben met elkaar dat nummer opgenomen. En, als demo? Als demo, ja. Ja, dat was de akoestische versie. Ja. En Jij gaat dan ook voor de mensen brengen? Ik ga dan voor de mensen brengen, ja. Ja. En G. Reiners vindt dat hartstikke prachtig. Ja. Nou, wij gaan er in elk geval ook van genieten. Ga lekker klaarstaan. Want mensen thuis, wij gaan nu genieten van het nummer dat dus door G. Reiners en Guus Meeuwis is geschreven. Speciaal voor Patrick Bos. En het heet Hier gaat niemand naar huis.
even na 4 het werk is gedaan. De hoogste tijd om naar de kroeg te gaan. Mijn vrienden vertellen wat mij heeft gestoord. En heeft er nog iemand hem opgehoord? Even ouwe hoeden, geen zorg aan de kop. Een lach en een glas lucht er vreselijk op. Want hier gaat niemand naar huis. Maar het kan gewoon niet, want het is altijd jouw bar, jouw vrienden, jouw lievelingslied. In een ander café vind je dit niet. Zaterdagavond en even na 10. Je hebt nog nooit zoveel goed volk gezien. En iedereen is vrolijk en iedereen is uit. Maar het is niet te zien door beslagen ruit. Er wordt gezongen, gedanst en gepraat. En niemand die zegt, is het echt al zo laat? Want hier gaat niemand naar huis. Maar het kan gewoon niet, want het is altijd jouw bar, jouw vrienden, jouw lievelingslied. In een ander café vind je dit niet. Het is 2:15, de baas schiet in de lach. En ik geef er nog één. En drink met mij op een nieuwe dag. Want hier gaat niemand naar huis. Maar het kan gewoon niet, want dit is altijd jouw bar, jouw vrienden, jouw lievelingslied. Want hier gaat niemand naar huis. Maar het kan gewoon niet, want dit is altijd jouw bar, jouw vrienden, jouw lievelingslied. In een ander café vind je dit niet. La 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 la, ja la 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 la. In een ander café vind je dit niet. In een ander café vind je dit niet. Ja, wij gaan hier in elk geval nog lang niet naar huis. We zitten natuurlijk nog altijd op vakantiepark Hommelheide in Susteren. En hier kun je natuurlijk huisjes huren en kopen. En wie dat ook heeft gedaan, dat is een koppel waar wij een kijkje zijn gaan nemen. Die zitten hier al jaren en spelen het helemaal geweldig. Wij zijn al een paar jaar bezig met een zoektocht via Frankrijk, Griekenland, Sauerland en uiteindelijk zijn we toch in Nederland uitgekomen om verschillende redenen. Maar een van de redenen is ook dat we heel graag regelmatig met de kinderen en de kleinkinderen iets willen ondernemen. En dat je dan ook iets wil doen waar jong en oud in geïnteresseerd is. En toch in Frankrijk of ergens anders kunnen de kinderen toch niet zo heel vaak komen. En hebben gezegd, als we het in Nederland doen, dan is daar toch dat waarschijnlijk toch voelt beter. En dat is ook inderdaad zo gelukt. Dus de kinderen en kleinkinderen zijn erg enthousiast. En gezien de ligging van dit huis, want toen kwamen we uit op dit park, wat op meerdere manieren, of eigenlijk in meerdere opzichten heel goed voelde. En de manier waarop we hier ontvangen zijn en dan deze locatie, strandje voor de allerkleinste. De jongste kleinkinderen zijn rond een jaar en dan nog eentje van 2,5. En aangezien we 4 kinderen hebben, zullen er nog wel wat kinderen mogelijk gaan komen in de toekomst. En dat we zeiden, dit is fantastisch. We kunnen hier, de golfbaan is om de hoek. Ja, mooie plek om te zijn. Ja. Exact, en dat is helemaal het ding van mijn man. En nog een paar schoonkinderen vinden dat erg leuk. En dan fietsen, wandelen, Nordic walken en voor de kleinste natuurlijk fantastisch. Alles is hier aanwezig. En de hele manier waarop ze hier met alles omgaan. Wij zijn erg enthousiast geworden over de hele benadering. En als er wat is of wat was, je hebt toch altijd aansluiting. Het is niet zo heel groot.
En aan alle kanten heel plezierig. Het primaire doel is ook inderdaad dat we het gaan verhuren. Het is een belegging. We hebben dat, en dat is ook de reden waar we voor dit park gekozen hebben, eigenlijk een hele goede indruk gekregen van het park, ook van het management hier. En ja, het biedt een heleboel. En ja, het is een mooie combinatie zoals we er privé gebruik van kunnen maken. Maar ook als belegging. Het is ook voornamelijk bedoeld om het te verhuren. Mijn vrouw heeft er nogal speciaal aandacht aan besteed om het gezellig te maken. En eigenlijk dat iedereen die er gebruik van maakt zich een beetje thuis voelt. Wij gaan ervan uit dat we andere mensen ook een groot plezier mee kunnen doen. En dat wat we erin gelegd hebben aan sfeer, dat mensen daar ook respectvol mee omgaan. En daar gaan we vanuit. En dat gunnen we andere mensen. En gaat het een keer mis, nou ja, dan zij het zo. Maar we gaan uit van het goede van de mensen. Dat veel mensen hier met plezier ook van mee mogen genieten. Onder het motto van wie goed doet, die goed ontmoet. Ja. Een heel tevreden en blij koppel in elk geval. En misschien kan ik u ook wel blij maken met de volgende prijsvraag. U kunt namelijk kaarten winnen voor Abdij Herkenrode in Hasselt. En ook een ballonvaart. En het enige wat u daarvoor hoeft te doen is gewoon eventjes naar onze Facebookpagina te gaan. En op de button te klikken dat u ons liked. Dus kleine moeite toch, even de computer aanzetten en het is zo gepiept. En wie weet maakt u dan wel kans op die prachtige prijs. Waar u in elk geval zeker van bent, is dat u ons morgen ook weer ziet. En dan is er niemand minder te gast dan de burgemeester van Bergen, namelijk Manon Pelzer. Verder hebben we autocoureur Robin Freins. En de mannelijke versie van K3, namelijk de groep Dink. Dus iedereen vooral kijken morgen, dan zijn we er weer. Hoi hoi! Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide.